Rode Kruis está uma instância que constantemente te dá de necessidade, tanto tempo de calamidade, mas também durante o ano. AAA também anota que está fazendo donação de veículo na Rode Kruis para conseguir ajuda nas comunidades. AAA ya pa basta anya acaba da hasi donasyon na Cruz Cora e tá contento para seguir hasi saki ya que o Rode Kruis ta brinda AAA também e assistência ora tá necessário. Nou, wij vinden Rode Kruis een belangrijke organisatie voor de gemeenschap, voor mensen in nood. Dat is een functie die heel erg nodig is, helaas nog steeds, op Aruba, maar elders ook in de wereld. En overal worden, ja, zeg maar bij disasters, worden daar voorbeelden van gegeven hoe het Rode Kruis helpt en helpt helpen. In Aruba is het voor ons ook een goede partner als Aruba Airport Authority. Het Rode Kruis draagt bij aan de oefeningen die we elke 2 jaar houden. En zij zijn ook in geval van nood beschikbaar om op te treden. En dat is voor ons gewoon heel belangrijk om goede hulpverlening op gang te kunnen brengen indien er daadwerkelijk een incident plaatsvindt. E viaja aqui AAA conjuntamente com Eruskin Sons está dando pick-up na Rode Kruis para assim facilitar o trabalho como que está aqui por várias situações. Ting chiquito, pero outro não mais pisa. Sí, aquí está de 2 años que nos está haciendo donación a Rode Kruis para el auto. De casa aquí nos espera auto full blanco y también tenemos service. Y durante el año también manera otro elders in kunnen también para el Rode Kruis nos donamos service, nos ayudan en el momento en que nos sergele. Y es algo importante, ¿no? Es una instancia que te ayuda en need. Entonces, que nos pueden nos agradecer que nos por parte de esa. Maneira já mencionar Rode Kruis está manhã de diferentes atividades e auto está algo necessário. Rode Kruis está sumamente contento e está agradecido para a donação aqui. Ja, dit is weer een enorme hulp voor het Rode Kruis en alle vrijwilligers. Met zo'n pick-up kunnen we prima steun leveren. We hebben dit jaar meer dan 180 evenementen ondersteund. Met activiteiten, sportwedstrijden, concerten. Nou, daar heb je natuurlijk ook transport bij nodig. We moeten onze hulpgoederen naar een plek kunnen brengen als daar een calamiteit of een groot ongeluk zich voordoet. We helpen natuurlijk op heel Aruba met sociale hulp. Als mensen geen matras meer hebben en dat niet kunnen betalen, dan kunnen we met deze auto dat soort goederen ook meteen op de plek van bestemming brengen. We zijn heel blij met deze steun van de airport en Eruskin Sons. En deze auto gaat ook weer veel op de weg te zien zijn. Después de donación aquí también Rode Kruis recibió truck que lo funge como EHBO post móvil. El truck aquí ya está hallando su debido ajustación y lo está a disposición de Rode Kruis en corto tiempo.